De muziekketen Bax Music in Goes is failliet. De curator gaat op zoek naar nieuwe investeerders voor het bedrijf. En verder in deze Zeeland nu. Grote onrust op basisschool. En vandaag bestaat hij 60 jaar. Goedenavond. Bax Music in Goes is failliet. Het bekende bedrijf in Goes dat muziekinstrumenten en muziekapparatuur verkoopt, kampte al langer met schulden. En vanochtend is het faillissement uitgesproken. Het hek van Bax Music in Goes bleef vandaag opnieuw gesloten voor klanten. Dat was vorige week ook al zo toen er uitstel van betaling werd aangevraagd. Nu is het bedrijf daadwerkelijk failliet. De schulden lopen op tot in de miljoenen. Het bedrijf was al bezig met een herstructureringstraject, maar dat plan is niet op tijd van de grond gekomen om faillissement te voorkomen. Wat de gevolgen zijn voor de 300 werknemers hier bij Bax is nog niet bekend. Eerst wordt nog gekeken of er een doorstart kan worden gemaakt. Het is daarom ook nog niet duidelijk wat klanten te wachten staat die bijvoorbeeld hier nog een bestelling hebben lopen. Een doorstart is volgens een van de curatoren goed mogelijk. We zijn nu dus op zoek naar mogelijke investeerders. Daar zijn we druk mee bezig. Er zijn veel partijen die interesse hebben. Eerder zei oud-directeur en oprichter Johanan Bax, die ook aandeelhouder is, interesse te hebben om het bedrijf te kopen. Maar daar doet de curator geen uitspraken over. Als meneer Bax met een goede investeerder komt, dan maakt hij net als alle andere partijen kans om het bedrijf een doorstart te geven. Wel wordt benadrukt dat alles echt nog in een beginfase zit. De komende tijd zullen de gesprekken met die mogelijke investeerders plaatsvinden. En vakbond CNV hoopt ook op een doorstart van Bax Music, alleen dan niet met oud-bestuurder Johanan Bax. De huidige directie van Bax was niet bereikbaar voor commentaar. Boosheid, teleurstelling en een gebrek aan erkenning. Die gevoelens overheersen bij de ouders die melding deden van seksueel grensoverschrijdend gedrag door leerlingen onderling bij openbare basisschool De Voorhouten in Kruiningen. En aangeschoven is Mercy Kamermans. Ja, Mercy, onrust daar bij De Voorhouten. Ja, dat kan je wel zeggen. Het gaat om een vrij kleine school met 64 leerlingen. En 16 leerlingen, ja, die hebben de school verlaten. Dat is ongeveer een kwart van het totaal aantal leerlingen. Daarnaast heeft een groep ouders een klacht ingediend bij de Landelijke Klachtencommissie Onderwijs. Ja, en in die klacht staat eigenlijk dat ze vinden dat de school onvoldoende heeft gedaan met de meldingen, ja, die toch wel behoorlijk verontrustend waren. Want wat zou er gebeurd zijn? Ja, het gaat dus om seksueel grensoverschrijdend gedrag van leerlingen onderling. Een groepje leerlingen zou dat hebben gedaan bij andere kinderen. De ouders willen niet al te specifiek ingaan op wat er dan precies gebeurd zou zijn, ook om de privacy van de kinderen te beschermen. Maar het is wel duidelijk dat het om meer gaat dan doktertje spelen. Sommige kinderen zijn echt onderzocht lichamelijk in het ziekenhuis. En andere kinderen, ja, die moeten traumatherapie volgen. Jullie hebben de zaak op een rijtje gezet. Het begint allemaal in oktober 2024. 2 kinderen uit de kleuterklas vertellen thuis over een incident waarbij sprake is van seksueel grensoverschrijdend gedrag door klasgenootjes. De ouders koppelen dit terug naar de school en er volgen meerdere gesprekken. De school besluit in december een brief naar alle ouders van de kleuterklas te sturen waarin nieuwe regels worden aangekondigd zonder duidelijk te maken waarom dat nodig is. Zo mag er nog maar 1 kind tegelijkertijd naar het toilet en mag er tijdens het buitenspelen nog maar op een bepaald deel van het schoolplein gespeeld worden, waardoor er beter toezicht kan worden gehouden. Na de kerstvakantie brengen de ouders van de kleuters die te maken kregen met het ongewenste gedrag hun kinderen weer naar school in de hoop op een frisse start. Maar diezelfde week gaat het opnieuw mis. Voor de ouders van de 2 leerlingen die al eerder aan de bel trokken bij de school is de maat dan vol. Ze eisen van de school dat die persoonlijk in gesprek gaat met alle ouders van de kleuterklas. Als dat in hun ogen niet snel genoeg gebeurt, nemen de ouders het heft in eigen handen. Ze vertellen alle ouders van de kleuterklas wat hun kinderen is overkomen en adviseren de ouders om ook met hun kind in gesprek te gaan. Uit die gesprekken blijkt dat meer kleuters met seksueel grensoverschrijdend gedrag te maken hebben gekregen. Bovendien blijkt dat ook oudere leerlingen van de school zich schuldig zouden hebben gemaakt aan dat ongewenste gedrag. Als de school in januari van dit jaar alsnog het gesprek aangaat met de ouders van de kleutergroep, is bij de meesten het vertrouwen al weg. 16 kinderen worden van school gehaald en er wordt een klacht ingediend bij de Landelijke Klachtencommissie Onderwijs.
Ja, Mercy, ouders vinden dat er niet genoeg gedaan is met hun klachten, met hun opmerkingen. Ja, dat klopt. Ze vinden eigenlijk dat er een gebrek is aan communicatie door de school. Het heeft heel lang geduurd voordat de school hierover gecommuniceerd heeft. Sommige ouders wisten eigenlijk helemaal van niets, terwijl ze dat wel hadden moeten weten, vinden die ouders. Daarnaast heeft de school ook onvoldoende tijdig actie ondernomen om dat gedrag wat die kinderen vertoonden een halt toe te roepen. Vinden de ouders. En daardoor heeft alles langer geduurd dan eigenlijk nodig zou zijn geweest. Ja, en wat vindt het schoolbestuur er zelf van? Want die heb je ook om een reactie gevraagd. Ja, die heb ik natuurlijk ook gesproken. Ja, zij zeggen, wij hebben alles gedaan wat er in ons vermogen ligt. We hebben instanties ingeschakeld, we hebben hulp aangeboden aan de ouders. Maar wat wij niet kunnen en mogen doen, is waarheidsvinding. Dus de school kan niet helemaal precies uitzoeken wat er nou gebeurd zou zijn, zeggen zij. En ook de politie is betrokken geweest. En die zeggen ook, het gaat om zulke jonge kinderen en dan is er ook geen strafvervolging mogelijk. Dus dan houdt het ook voor ons een beetje op. Maar goed, er loopt nu nog een klacht. Wat is nu de stand van zaken? Ja, er is inderdaad een klacht ingediend. De school heeft 4 weken de tijd om daarop te reageren. Als ze dat voldoende doen volgens de ouders, dan kan het daarbij worden afgesloten. Maar als dat niet zo is, dan kan er nog een formele procedure volgen bij die klachtencommissie onderwijs. En dan kan er ook een zitting en een uitspraak volgen. Wordt dus vervolgd. Mercy, dankjewel. Ziekenhuis ADRZ heeft geen kinderneuroloog meer. Het ADRZ zegt 2 jaar lang geprobeerd te hebben een kinderneuroloog aan te trekken, maar de vacature is nog steeds niet ingevuld. Patiënten worden nu doorverwezen naar het Erasmus in Rotterdam. Het ADRZ en het Erasmus werken al jaren intensief met elkaar samen. Het nieuwe museumseizoen is vandaag begonnen en Museum Arnhem-Muiden trapt die af met de onthulling van een informatiebord over de grafstenen die in het museum te zien zijn. Op dat bord staan de teksten die eigenlijk ook op de grafstenen te lezen zijn. Maar voor een kenner misschien wel, maar voor een leek is het bijna niet te lezen. Daarom hebben we dat voor het publiek extra zichtbaar gemaakt. De historische grafstenen komen uit de Oude Kruiskerk en de vrijwilligers kregen er met een regelmaat vragen over. Ja, vragen van de bezoekers, wat staat op die stenen? Ja, dat weet je dan zelf ook niet meer, want het is veel te ingewikkeld geworden. En ook de taalgebruik van die tijd is lastig. Maar nu hebben we dat dus op het bord staan, dan kan je het gewoon zo aflezen. Krijg je waarschijnlijk ook de vraag niet meer. En het is vandaag natuurlijk 1 april. Trappen Zeeuwen erin. Mijn ouders hebben mij vroeger ook altijd, of mijn broertje, naar de bakker gestuurd voor de krentenschieter te lenen. Omdat hij krentenbrood ging bakken. Nou, het is gewoon leuk. Ja, ik denk dat dat eigenlijk een hele simpele is. Dat je toch op een stoel gaat zitten of dat er dan of collega's of zo scheetkussen of zo op je stoel liggen. Dat je denkt, dit had ik kunnen weten. Maar ja, toch trap je erin. Ja. Ik heb wel eens iemand gewoon iets laten bezorgen, 20 hoog. En dat ik een briefje op de lift heb geplakt van defect. En die mevrouw heeft 20 trappen omhoog gelopen en weer naar beneden. Kon ze erom lachen? Ja, vreselijk. Ja. En let op, want je veter zit los. Oeh, zie je? Nu zie ik het ook weer, hè? Ik trap er weer in, hè? Vreselijk. Sorry, zo flauw. Geeft niks. Nee, ja, ik had het kunnen weten. En meer over 1 april grappen op onze site. En vandaag, 1 april, is het ook precies 60 jaar geleden dat de Grevelingendam in gebruik werd genomen. De dam is onderdeel van de Deltawerken en verbindt Goeree-Overflakkee en Schouwen-Duiveland met elkaar. Schouwen-Duiveland had tot die tijd alleen veerverbindingen. En daarom is er op Schouwen-Duiveland feest. Het eiland is uit zijn isolement verlost en vooral voor de duizenden die per jaar van het veer Anne Jacoba Zijpe gebruik maken en van wie velen soms uren tot 9 uur, soms in de zomer met de toeristen tot dagen toe moeten wachten, betekent dit een enorme verbetering. We kunnen het ons nu niet meer voorstellen, maar nog geen 60 jaar geleden was Schouwen-Duiveland het laatste Zeeuwse eiland dat alleen per boot bereikt kon worden. Tot grote frustratie van degenen die daar moesten zijn. En dus in de zomer is het dus ontzaglijk moeilijk om over te komen. Het houdt dus meestal in dat ik mijn wagen neer moet zetten en dus moet gaan lopen. Want ik heb zo enorm moeten wachten hier altijd. En ik vind een prachtige Zijpe, dat was ook een hopeloze toestand. Uren wachten. Totdat Schouwen in 1965 permanent verbonden werd met de rest van Nederland.
In december door de Zeelandbrug en eerder op 1 april door de Grevelingendam. Reacties varieerden van blij en tevreden. De dam, dat zal dus ongetwijfeld een grote vooruitgang zijn. Heel erg blij. Fijn. Kunnen we ook eens weg. Tot een mening waar de presentator uit Hilversum waarschijnlijk niet veel kaas van gegeten had. Ja, ik zou zeggen, ja. Het is met mijn halve reisje natuurlijk, want ik bedoel, maar ja, Wilder moet een lijn meer leiden, dus deze gang kunnen we niet meer. Vandaag de dag rijden we op en neer over de Dam alsof het de gewoonste zaak van de wereld is. Schrijver Corine Nijenhuis kwam erachter tijdens een vaartocht langs de Zeeuwse eilanden dat met de aanleg van de deltawerken de wereld van de Zeeuwen op zijn kop ging. Wat gaat er dan gebeuren? Je krijgt een soort vermenging van de normen en waarden die op beide eilanden misschien toch ook wel verschillend zijn. En daar zat niet iedereen op te wachten. Zeker niet. Hoe dan ook stond er een grote groep mensen te trappelen om het laatste Zeeuwse eiland, dat geen eiland meer was, een bezoek te brengen. Voor mij als zakenman komen we natuurlijk in de gelegenheid om onze activiteit verder uit te breiden. Dus nu kunnen we gewoon doorrijden over de brug zo naar Zeeland toe voor te kamperen. Dan kan we daar ook eens gaan kijken. Nou, ik vind het zelf fijn om er ook eens heen te kunnen gaan, want het is een eiland wat eigenlijk betrekkelijk dichtbij hier ligt. En tot mijn schande moet ik zeggen, ik ben er nog nooit geweest. De Grevelingendam en de andere deltawerken verbonden Zeeland met de rest van Nederland en elkaar. Maar Corine Nijenhuis merkte in haar gesprekken dat het eilanddenken nog steeds niet helemaal weg is. Er is zoveel overeenkomst, maar er is blijkbaar ook inderdaad een soort onwil om met elkaar een soort, hoe zullen we het noemen, eilandenrijkje te zijn. Hoe komt dat? Ik denk dat dat echt de erfenis is van dat die eilanden zo ongelooflijk lang zelfstandig zijn geweest. Op 15 december is het 60 jaar geleden dat de Zeelandbrug voor verkeer geopend werd. De Brouwersdam volgde in 1972 en de Oosterscheldekering werd in 1986 opgeleverd. In Zeeland is het nu droger en warmer dan op veel plekken in Spanje. Temperaturen tegen de 15 graden en de natuur in volle bloei. En ook de komende dagen blijft het zonnig en droog. Tegen het weekend zakt de temperatuur weer iets, wel een frisse wind af en toe. Kortom, het zijn toch wel heerlijke lentedagen. En meer nieuws uit Zeeland op onze site, onze app en onze socials. Lees daar het verhaal over de dierenwinkel in Zonnemerre. Die verkoopt sinds kort ook brood, uiteraard voor de inwoners. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en tot morgen.